Dit programma is mede mogelijk gemaakt door New Energy Systems, Scala, Daniels Traprenovatie, Timmermans Carnavalsartikelen, Schminkspecialist.nl, Mobiliteitswereld, D&D Verhuur, KTS Scheurs, Tetru, Bohaco, Vegersmeubelen en Caramelle Fris. Dit is de bekendmaking van de halve finalisten van het LVK. Es middags rond je uur of weer, het zie carnaval. De dag is nog zo lang, door de straten schalt. Du denkst het wordt nooit beter, maar dit hart werd bescheid. Die hart vult wat vannacht weer kom ik heet. En es s'avonds rond je uur of tien, de lampjes aangegaan. De vrouw van de Joekskapel op het tafel staan. In de ene hand je pilsje, in de andere de prins. Ik heb nu al veel compassie met de mens. Want deze nacht is net op gang. En Limburgse nachten zijn lang. Oh wat een nacht, oh wat een nacht. Gauw nooit gedacht dat die de hemel zo verschieden. Zo gauw de zon weer heeft verdwenen. En het leven ons lang. Hip hip ala, zo vast de loof en vaste nacht. Ja la la la, ja la la la. Ja la la la, ja la la la. Ja la la la, ja la la la. Ja la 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 la. Het is 11:12, de start van vastenacht. Begint vandaag vanzelf met een levensgladde kracht. De prins gaat door de tafel, ook de Joekskapel gaat plat. Ze hebben al de juiste toan gezat. Ja, deze nacht is gewoon op gang. En Limburgse nachten zijn lang. Oh, wat een nacht. Oh, wat een nacht. Gauw nooit gedacht dat die de hemel zo verschieden. Zo gauw de zon weer heeft verdwenen. En het leven ons lang. En de wereld je bouwt. Niet die paraat, zo vast geloven, vaste nacht. 11, 12, vaste nacht. Nee, dit hou is nooit verwacht. Dat verheden hemel horen, als tot boven sterren stromen. 2, 3, kwart voor 4. Nee, dank je man. Ik hoef niet meer. Deze jongen, die geeft nog even. Goeienacht. Het is 13:08. Vandaag nog vaste nacht. Ik moet nu eigenlijk opstaan, maar ik heb niet meer de kracht. Du denkt dit wordt nooit beter, maar din hart werd bescheid. Die hart vult wat vannacht weer kom ik heet. Oh wat een nacht, oh wat een nacht. Gauw nooit gedacht dat hier de hemel zo verschienen. Oh wat een nacht, oh wat een nacht. Gauw nooit gedacht dat hier de hemel zo verschienen. Zo gauw de zon weer heeft verdwenen en het leven ons lang. En nog geen wereld gebracht. Hip hip ala, voor vasteloven, vaste nacht. Hip hip ala, voor vasteloven, vaste nacht. Hip hip ala, voor vasteloven, vaste nacht. Ja la la la, ja la la la. Ja la la la, ja la la la. Ja la la la, ja la la la. Ja la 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 la. Het werd een liedje van de vorige editie van het LVK Spik en Span en Vastenacht. Dit is de bekendmaking van de halve finalisten van het LVK. Met Ruud Kleine en Maurice Gorissen. Goedenavond, het is 9 minuten op 7 op 16 december 2024. Beugenvirus, eigenlijk uurtje 2025. Op het wichtigste wat te vingen is op vastelovens muziekgebied. Want vergrond de inzendingen van het 49e Limburgs Vastelovend Liedjesconcours terugbrengen van 184 naar 60. Dat doe ik niet alleen, dat doe ik met Maurice Gorissen van de propaganda van de stichting LVK. Maurice, goedenavond. Goedenavond, Ruud. Ja, ik zal 4 gewoon terugbrengen. Dat is eigenlijk net waar, want het is al gebeurd, hè? Ja, afgelopen zaterdag had een jury zich erover gebogen. 50 lui hebben gekeken naar allerlei aspecten wat met een liedje te maken heeft.
En van de 185 zijn we teruggegaan naar 60. En die gaan we vanavond hier bekendmaken. Ja, dat betekent eigenlijk, want ze gauw rekenen, dat 2-3 daar al gedaan vallen. Ja. Het is dus een spannende avond. Ja, de meeste nu wel, ja. Artiesten en liedjesmakers die zitten of helemaal op de bank of die zitten in cafés bij elkaar. Dan deed ze zichzelf ook gedaan. Hè. Ja, goed, mijn oma zag immer het grootste leed is wat er mens zichzelf aandeed. Zo is het. Het is misschien leuk, Maurice, voordat we beginnen, om eens even te gaan bellen met een van die cafés waarvan ik zeker weet dat er hartstikke veel lui bij je zitten. En dat is een caféke in Neer. Dus even kijken of er in een oppakken, dat weet ze maar nooit. De telefoon gaat in ieder geval over, dat shell al. Café Shen is dit, wanneer het goed is. Hallo? Nee, Juri. Juri, beste van Café Shen? Ja, daar ben ik van. En wat is het stil bij dich? Ja, ik ben er zelf niet, want mijn broer is op de zaak. Oh zo, dus dat is gewoon netjes doorgeschakeld. Ja, klopt. Dus zijn naar mijn mobiel doorgeschakeld. Als er wel een idee wat er aan de hand is bij Juchto in de zaak? Ja, daar heb ik zeker een idee van. Kan ze ons even schetsen wie dat ziet hoor? Doe weet dat, hè? Ja, hoe best ik van, als ik vraag mag? Ja, er zit live in de uitzending bij L1 nu. Verdachte van bellen even met Café Shen. Gewoon. Ja. Dus het is nog steeds een beetje vol aan lopen. Dus we zijn er nog steeds binnen aan druppelen, zo straks. Maar dat is flinke spanning al bij de meesten. Dus het is heel gezellig ook. Maar wat verwacht er? 100, 200.000 man, 1100 man, zeg het maar. Ja, dat is een inzicht. Ja, daar komen we er ongeveer op neer. Nou, het werd een spannende avond bij jeugd. Nou, Juri, succes. Dochtine Broer, de groeten via app. We gaan hem dadelijk nog wel even proberen te bellen voor echt live sfeerverslag. Veel plezier, hè? Ja, dat is helemaal goed. Als we de radio aan. Ja, zeker. Dat we gaan. Oh, natuurlijk. Dan is het goed. Goed, zo meteen gaan we dan echt beginnen met de bekendmaking. Maar het is even tijd voor de klassieker, zou ik zeggen. L1. Dit is de bekendmaking van de halve finalisten van het LVK. Zelfs ruim naar bier. De optocht krijgt door ieder dorp. Ja, Limburg is nu één. En met arm krijg ieder met, want geen stedelijn. Waar is de tot de mokerheen? Lukt iedereen te zingen? Waar is de tot de mokerheen? Steekt iedereen te springen? Het is burger en zei wie. En die preutsen van den hoog in het bloed bovenlief. En iedereen le boetemaat, hermeniekjes overal. Confetti dwarrelt op de straat, ja dat is carnaval. Waar is de tot de mokerheen? Lukt iedereen te zingen? Waar is de tot de mokerheen?
laatste winnaar gehad. Dan moeten we er eerst ook gaan Jean in de mee. En van IJsde tot de Moker. Hey, het is 6:15. Ja, we gaan maar eens toe over eigenlijk voor gekomen zijn, Maurice. Dat is het bekendmaken van de halve finalisten. Het zijn er 60. En als ik het goed gelezen had, gewoon voor de halve finales in volgorde vullen, hè? Ja, dat klopt. Ja. Het zijn 3 halve finales. En elke halve finale is 20 artiesten. Dus de 1 tot en met 20 is dan de eerste halve finale. En dan de 21 tot 40 de tweede. Ja, dan 40 plus zeg maar tot 60. Ja. Dat is de 3e halve finale. Dus de liedjes die we dan dadelijk gaan bekendmaken. De artiesten, de liedjesmakers en de titels. Die gaan voor tructie in het Corneliushoes. Op Groot Genij, Heerlijkheid. Ja, klopt. Nu gaan 10 januari. Ja, ja. Dan zijn het de halve finales. Weet ze er trouwens heen wil? Ze best fan van een van die artiesten. Wat moest ze dan doen? Dan moest ze vooral hier blijven luisteren natuurlijk. Want dan weet ze of de artiest door is. Maar om 9 uur dan gaat via de website van de Stichting LVK. Dus www.stichting LVK. Gaat er de kaartverkoop van start. Ja. Dus, ja, daar is Aniek bij, die houdt die ganse website in de gaten. Die zet ook alles online, want er kunnen een ganse hoop informatie aan. Ja. Maar die geeft het allemaal terugvingen. Op alle socials van LL en ook van de Stichting LVK. Zou we gewoon halve finalist nummer 1, het eerste liedje dus op de eerste halve finale bekendgemaakt. Ja, dat wordt die, ja. Ja, dat is deze. Eén moment, weer ons samen. Eén moment van goed geluk. Eén moment van besef. Eén moment van gevoel. Eén moment weer ons samen. Wees toen even stil. Dus Mechurig Venlo's plat. Ja, dat klopt. Ja. Dat is Kitty Roeven. En dat is een zeker muzikale doezenpoot is dat. Met musicals, opera's en zingen orkesten. Maar wat bijzonder is ook, het heeft met Ernst Daniel Smit opgetrooid aan de backing vocals van Gordon. En nu, dat is ook wel denk ik uniek bij het LVK, het ook opgetrooid op Pinkpop. En dat dus bij ons op de halve finale in elk geval. Dus Kumboet Venlo, liedjes geschreven en ook gecomponeerd door hemzelf, door Kitty Roeven. Ja, en ook een echte LVK-familie. Ja. Dus dan steeds ze door met Regen en het is een groot liedje. Dus proficiat alvast richting Venlo. Meteen de tweede erachteraan, zullen we dat doen? Dus ik ben soms in de bed en zorgen ze de lucht. Ik heb geen sleutel, maar toch moet ik zoeken. Wisten wie lang ik nog niet. Zeg ik nog wat voor ik zit de koffie door de nacht in de voeten. Met vaste loven, dat is ongelogen. Is er een antwoord op alle vragen? Ik kom vandaag misschien te laat naar huis. Maar morgen blijf ik. Ja, ik dacht net bel maar al naar Café Shen, want dat had nog geen zin meer. Daar liggen ze alle een uur verreden. Weet Ja, dat denk ik ook, ja. Ja, dit is het grote koor en die zitten waarschijnlijk inderdaad in Neer een café. Sinds 2019 zit hij onafgebroken in de finale van de LVK. En vorig jaar was als laatste finalist bekendgemaakt, dus we dachten dat was nu niet zo lang wachten. Dus met al die nerven en ja, nu dus als tweede. Ja, de dikke proficiat nog neer. Door Blieden, het is een avond sowieso al gezellig. Dus dat Hans al binnen bij Café Shen. Vergrond een stukje zuidelijker naar de provincie. Ik dacht Maurice van Stoet Gootvings om toch even nog gebroken te gaan. Dat is goed. Kriebel het niet dicht. Kriebel vaste loven wie weg. Kent zich gaan niet blijven staan. Dat is alleen maar wie al kon. Dan kriebel vaste loven wie weg. Kriebel het niet dicht. Ik hoor het voor een vriend, maar ook voor mij. Als die voet maar blijven gaan. En weer op de dag voor stond. Dan kriebel vaste loven wie weg. Ja, ik ken hem dus van het PLK. Meestal samen met zijn zoon, maar nu even solo, hè? Hij is nu solo, ja. Dat is zijn zoon, dat is er niet bij. Nu zing ik er solo en dan hebben we voor de Willy gebroken inderdaad. Met een tekstschrijver Roger Fransen en hij tekent ook als componist voor dit liedje. Ja, nou, een dikke provisie had gebroken. Toch is het ook gezellig. Willy wensen ergens in de café zit. Door eens even weten welk. We gaan durg meteen. Nou, het is alweer even kijken hoor. Het 1, 2, 3. De halve finalist komt eraan. Ja. Nou ja. Ons paradies wordt hier gevierd. Is wie een snipje mooi versierd. Ons paradies is van de zuk. Van in een handboekje geluk. Vul die bloed verstuimen. Joep zich slijt in het. Dan los het vaste lovenspoor is alleen.
verder liedje, het tweede alweer uit Venlo. Ja, Het Helman. Ja, dat geeft grote kant op voor hun. Van Marina Klaas is dit liedje. Os Paradies is het op nummer 4 inderdaad. En het is een tekst van Hannelore Winter en van Laurence Winter. En de componist is Jacques Klaassen. Nou, dikke proficiat voor Marina. Dat is er dus bij in de eerste halve finale. Opgegroeid geen hij. Ik ga nu bij mij met de fiets de berg af. 5 minuten ben ik door. Alvast van harte beterschap. Ik weet nu al wie laat het woensdag is. Alvast van harte beterschap. Nou, dat besef is nu een paar dagen goed geweest. Al zien veel bracht vast te lovend, maar beter. Ik stuk en pak met alle plezier. Straks weer de thermometer. Ja, want dit is een liedje geschreven voor Egelshoven. Ja, terwijl Tim Montfrubbe door Tim Hamers, die zelf het liedje maakte en ook de muziek en de tekst deed. Die is machinist en op Ashley Goons. Ik zal er natuurlijk met deze boodschap niet gaan rijden, denk ik. Ja, dus, dat is net. Het is nu Tim Hamers, hè. Door Tim, zo koest er maar had zich ingeschreven onder zijn echte doopnamen en vuur- en achternaam wat in het paspoort staat. Is wel zo overzichtelijk. Dit is de volgende halve finalist. Nu wil eens gegeit brennen in iedere kroeg in elk hart. Kom weer allemaal samen, vanavond rond het biljart. Nu wil eens gegeit brennen, nog een jaar vol van smart. Vieren weer vastelopend, zingen recht goed ons hart. Dan liefst ze rond en beseft, als de mol nodig lach. Gans de kroeg zingt te lang, goed zien longen. Dat zo met hart en met ziel, op geen plek uit ter wereld. Wie in Limburg de liedjes werden gezongen. Ja, mensen, het LVK beetje volks herkent ze de stemmen wel, hè? Jazeker, dat is het duo Springlevend natuurlijk van zanger Dwayne, die dit jaar nog de Jo Eresprijs heeft gewonnen. Dus nee, tenminste. En Sjanne, dat zingt het liedje samen met hem. Compositie en de tekst allemaal van Dwayne Horbach. En ze komen uit Vergulpen. Ja, Springlevend in de eerste halve finale dus van het 49e LVK. En dan een ritje met de auto. Nou, hoe lang zou ze erover door? Een stunde en een kwartier, denk ik. Oh ja, zeker, ja. Nou, dan kunnen ze heel goed. Ik wil het allemaal beleven, maar mijn agenda staat al vol. Alle weken zitten vol. Ik wil het allemaal beleven, maar vast geloven onbetwist. Voor altijd op mijn bucketlist, de rest van mijn leven. Ja, van zo'n Venroy. Ja, dat klopt. Met het duo, of het trio moet ik zeggen, Neven 1. En dat zijn 3 lui met prachtige namen. Juan Lopez, Manuel Corneo en Björn Leijsen. En die vormen samen dat trio. En die hebben een bucketlist gemaakt. Voor de lui die het niet weten, zo'n dienst van 6. Dat moet ik eens in mijn leven gedaan hebben. Dan zingen ze over. En dan hebben ze bijvoorbeeld een tattoo van Beppie. Of een selfie met de pose of het LVK winnen. Nou, met dat laatste zin zijn in elk geval op gang als ze in de halve finale staan. Ja. Dus, maar eigenlijk is een onbetwiste op de bucketlist van hun de vastelovend vieren. Dus Willy Voeste schreef de tekst. En Jan-Willem Reulink was de componist van Neven 1. Neven 1 met bucketlist in de halve finale van het LVK. Ja, en ik moet toch zeggen, ik doe immer een extra doem omhoog voor solo-artiesten die dan proberen een gooi te doen naar die grote finale. Nou, deze solo-artiest is op weg. Met 11.000 door de straten, we zullen schoon zich morgen is. Met 11.000 door de straten, wordt die een seintje die verkwijt. Want als de juffen doet je laten, en ons lijf weer doet gewist. Met 11.000 door de straten, kom met haast toe op je Ja, dat is Claire. Ja, dat klopt, Claire uit Elsen. En ik zei nou niet al Greutsch kijken, want dat is ook zijn omgeving, zeg maar, het kent jullie. Vorig jaar de enige solist in de finale. En nu dus wij erbij, in ieder geval de halve finale. Dwayne Horbach, der maakt het liedje, zowel de tekst als de muziek. En met 11.000 door de straten, dan zal het niet alleen zijn op de buurmachine kwaal. Ja, nu kreeg ik toevallig net intelligence dat ze in Elsen ook een café ambiance bij elkaar zit. Ik weet niet of Claire erbij is. Maar in ieder geval het andere deelnummers staan. Nou ja, dat is in ieder geval al gaat te vieren. Want in ieder geval 1 keer Elsen in de halve finale van het LVK. Dan gewoon voor nog een club lui die voor de laatste keer in de halve finale gaan zien. Wie stond klaar in de jaar, toen hebben we het gewonnen in de loten. Ja, nou ja, domi, zet de nacht te gaan voor frictie fluiten in. Geslik, geven gas langs de Maas, in de Kielenbergenland en alles grote. Blijven
Ja, voor de laatste keer weet hij dat Hans was zelf uitgelachen. Dat ligt niet aan ons, dat ligt aan hun. Ja, dat ligt aan hun. Ja, dat is hun vrijwillige keuze. Dus meervoudig winnaar natuurlijk, hè, dit trio. En dit liedje, dat beschreven ze eigenlijk dat ze het toch graag nog willen blijven doen. Compositie en tekst van Quinn Warmerdam. Weet hij dus weer erbij. En de zoveelste overfinale, ik ben dat telk weer. Dat is echt een enorme rij natuurlijk. Ja. En de dikke proficiat. En alweer Venlo, jongens, dat is toch echt op volgens mij de derde keer al in de eerste halve finale. Die kunnen met de bus samenkomen. Een groot genee. Dat is goed. De volgende halve finalist. Wij gaan weer aan de gang. Door het jaar duurt de dagdek veel te lang. Maar stuurt er als de lof in het lach kunt aan de duur. Dan kon je het niet te kort, dan kreeg je het leven puur. Dan gaan wij aan de gang. Verklet je swing met teruggroei naast en valse tang. Loop je voor de lof het zak, dan is je bloemen van behang. En zo gaan wij aan de gang. Nou, lekker Polonaise veeg nummer is dit. Ja, dat zou ik zeggen, Hawk in met Stefan Wolter. Hij is een aantal keren al in de halve finale gestangen. En ja, de vorige is natuurlijk gretig om dit jaar halen. De finale gaat er doorzitten aan de gang richting die finale. Hij componeert en het liedje is geschreven door Mark Boumans. Dat tekent ook voor een gedeelte van de compositie. En dat deed hij samen met Verkolen. Ja, verzette halverwege de eerste halve finale. Opname dus op 9 januari in het Corneliushoes in Hillehei. En dat werd dan op 10 januari uitgezonden op televisie. Dat kent ook wel sms en zo voor die artiesten. Vergrond alle cafébazen, want we kregen de appjes binnen via 0682152500. Dat toch nu in café zitten te kijken. Geef het vooral durrig wensen door 6, maar vergeven de cafébazen even de kans om de leeg glazen op te halen, om ze weer te vullen. En dan gewoon voor zo meteen 4 aan nog te vullen, namelijk die eerste halve finale gans vol maken. Ja, met de verslaving is een weeralarm van kracht voor heel Limburg de code rood-geel-groen. Jetzt du, wo ich benannt von Krieg, de Spiegel van de Seele stieg, war es doch aan de hand met das Klimaat. Jetzt du, strak genoeg verschwilt, bij al dat water tegenhield, wat maakt u doen, veel zin gewoon paraat. Al steekt het water, ons aan de lippen. Wie is de code rood-geel-groen voor iedereen? Al hinkt de kater, ons aan de schluppen. Als ik die code roep met Limburg wat ik meen. Wetst du wat al die natigheid met onze vaste loven deed? Met optocht liedjes, prins en buut, of bleef alleen maar de blazuut. Al stijgt het water, ons aan de lippen. Wie blieft de code niet geheim, en heel de schwas ons op de been. Wist du, wo men niet geen van druimt, dat Limburg gans wordt overstruimd. Den allerruigste humor wordt nog naad. Wist du, dat Hieden Isbergen, den hering zo die molen drum. Wat maakt u doen, veel zin gewoon paraat. Al steekt het water, ons aan de lippen. Wie is de code rood-geel-groen voor iedereen? Al hinkt de kater, ons aan de schluppen. Als ik die code roep met Limburg wat ik meen. Wetst du wat al die natigheid met onze vaste loven deed? Met optocht liedjes, prins en buut, of bleef alleen maar de blazuut. Al stijgt het water, ons aan de lippen. Wie blieft de code niet geheim, en heel de schwas ons op de been. Al geeft het donder, bliksem, hagelstorm en regen, dan kent een echte vaste lovenschek wat tegen. Al geeft het codes in de kleuren van de regenboog, de vaste lovenschek geen door, dat is geen vroeg.
in 2017 toen in dat grote paviljoen op het Schouwburgplein in Heerlen de geleende en code rood-geel-groen. En de geleende als duo, Maurice, ja, die zien we ook niet meer terug, hè? Nee, maar Maurice is wel ivrig aan het schrijven geweest, dus wij weten, komen voor daar nog tegen. Ja, dat is een dus, zeker. En had ik dat trouwens zorgen gebaat? Er zijn best wel geëikte namen afgezwaaid. Die zagen, nou ja, dit gewoon van de midoe. Dit is kloor voor ons, het LVK. Is toch allemaal spannend. Ja, dat is spannend. Ja. Zorgen niet. Het is natuurlijk wel dat ze die gaafvrees van oké en nu. Want ze hebben ook natuurlijk ooit van voorgangers ook een rol overgenomen. En wat dat betreft, waarvoor blij met 182 inzendingen. En dat is toch zoiets veel fris bloot in het hele gebeuren. Dat is natuurlijk ook goed voor de vastelavond en voor de jeugd erbij te betrekken. Ja, de hoop staat die natuurlijk gaat ruimte vullen, ook misschien. Die denken misschien, die vaste gasten, zal ik maar zeggen, die zitten niet in de halve finale. Wij weten lekker door staan. En dat weten we als voor de 60 had, hebben we van u dat door van gebroek hebben gemaakt. Ja. We hebben er pas 10 gehad. Ja. Die halve finale is pas half vol. Dus we gaan gauw weer met eentje nummer 11. Halve finale is 11. Is dat meteen nog het sms-nummer strak dan? Het sms-nummer is 4004. Ja, en dan het leedje bijvoorbeeld 11. Ja, precies. Dat is deze volgorde. Nou, dat werd allemaal nog wel bij de halve finales gecommuniceerd. Weer gaat naar het Corneliushoes. Weer gaat naar de halve finale van het 49e LVK. Ik denk dat er een café is, ergens weer, in Limburg. Waar ze binnen nu en 4 seconden met een maan of 20, 24, misschien wel 30 uur leggen. Alle vaste lovenschekken zien gescheurd. We denken wat slecht liep. Lucht nou even zangers een bekeertje. Zoveel te met de vaste loven niks te geven. We geven alles in de positieve zaak. We denken Wij willen weer, Maurice. We horen de prins en oud-prinsen van het Graashoek, dus in Noord-Limburg. Job van Hoof tekent voor de tekst en de compositie. Nou, dat is leuk. En dan komen we met een grote groep door Noord-Limburg. Dus dat klinkt ganz goed. Oké, en dikke proficiat richting de Graashoek. En we kunnen ook een proficiat checken naar Oosterhoorn. Ja. Mich kom bevragen, wer ich Dreckprinzess. Auf ich nicht lang te denken, roep ik volloed, yes. Met glitter op die ogen en een kleunke op de kop. Hinsen met is prinses alle kantjes op. En ze mich kom bevragen, wer ik Dreckprinzess. Zwijden zet er in een kleed van kant en mesh. Dan wordt de vaste loven die een groot succes. Reken maar van yes. Ja, dat is leuk hoor. Ja, een prachtig liedje met een prachtige woordspeling met dat Dreckprinses. En ik zou zeggen tegen de lui, als ze niet precies weten wat we bedoelen, google eens op Miss Patty Pam Pam. En tussen Pam Pam een streepje, dan komt ze terecht. Die deze artiest uit Amsterdam. Robert Brux, waar de schrijver van het liedje, en Luc Opdekamp, de componist. En eigenlijk is, wat ik in het begin zei, bij Kitty Hoeven was uniek op Pinkpop gestangen. Nou, dit is nummer 2 op Pinkpop gestangen. En die had ook een bucketlist, dus het hing toch allemaal een beetje vanaf in elkaar. En daar wou ergens op LVK optreden, en had er op Pinkpop uitgestangen. Nou ja, in de halve finale is dat gelukt. Miss Patty Pam Pam, Dreckprinses dus in de halve finale. En het gaat ook voor dit liedje uit Van Rooij. Ja, misschien een beetje een onbekende naam voor jullie, hè? Ja, dat is het trio So. Dat zijn 3 mannen die in ieder geval in de finale hebben gestaan begin november van het liedjesavond van de Pielhuis in Venrooy. En die roepen ze eigenlijk in dit liedje gewoon op om af te tellen. En ja, ze tellen nog van alles af. Maar uiteindelijk willen ze van het leven een feest maken. En dan komen ze op die vastelavond. En dat bezingen ze in dit liedje. Wil Kremers is de tekstschrijver en de componist is Frits Tilburgs. Ja, en ook de winnaar van het concours door in Venrooy. Dus alweer een keer proficiat. Ik kreeg net een appje uit een zeker café ambiance. Fake news, het is allemaal fake news. Het is vast bekend wat ze gehoord het aan de fake news. Doe vult ze op die klompen aan dat dat niet waar is. Doe kluis nog eerder dat die zuster die de moor is. Ach, wie komen ze eraan?
moeten doen gezorgen. En het voornoemde café, dat ligt in Elsen. En achter de plaatsnaam zet ik Maurice het tweede stripje van deze avond. Ja? De tweede keer dat we die naam nummer vanavond. Ja, en wij, Elsen zegt, denk toch ook denk ik aan de knuppelen. Die twee mannen, die weermannen zal ik maar zeggen. Die Grieze Stuifjas met alpinopet op. Een jaren bekend, een humoristisch duo. En ja, ze zwom voor de eerste keer met een 2,5 finale van het LVK. En een hele hoop onzin, fake news in het lijstje. Maar dit niet. En wat ook geen fake news is, daar hadden we het net al over. Een aantal lui die ook kon schrijven voor anderen. Guus Stijnen is namelijk degene die voor hun het liedje heeft gemaakt. Zowel de tekst als de compositie. Ja, en hij proficiat voor de knuppelen. En dan kennen we meteen, maar wat toch aan het feliciteren zijn. Je gratuleert, Sarah. Ja. En zo jek, nou het mimi op de ek. Nou die fijne mademoiselle met die zwarte charretelle. Hoe het ze zieke stek. Ja, dat trok mich aan direct. Ik ben zo jek, nou het mimi op de ek. Het winnen liedje hoe kerk gewoon zit. Hoe een eigen concours dan, hè? Ja, dat is René Reulings die dat liedje het gemaakt en ook zelf zingt. En hebben zingt eigenlijk het Mimi. Dat is een meisje wat bij hem op de hoek woont. En het deed dat op een prachtige manier over het Kerkroods dialect. Met schone woordspeling in de Franse taal. Eigenlijk helemaal voor ons, zeg maar, uitbeeld. En daarom kreeg er een beeld wat, hij dat u, dat ze langs de ek loopt. Ja. Ja, en nu een beetje swing brengt in de vastelovensmuziek. Dat is leuk. René Proficiat Jong, de best erbij in de halve finale. En groeit genei. En dat geldt ook voor de Moelberen Boys. Ja! Want als ik straks dans Marietje ben, kan vast een oven mee kapot. Heb ik de prinsenmuts toch graag eens in het revolveren in de bos. Met het allerschotste bekje aan vlieg ik de vaste oven door. Leef ik 3 dagen lang niet door een baan met de putjes van de vloer. Oet Horst, hè, Maurice? Ja, de Moelberen Boys uit Horst, die een druim hebben de vastelovensdruim gaan. En ja, eigenlijk bezingen ze het en ze maken het gewoon door. Nu als dansmarietjes op het podium gaan staan in de halve finale in ieder geval. Ze hebben samen de tekst gemaakt van het liedje. En de componist van het liedje is Willem Heldens. Proficiat, mannen, dan zit erbij. En dat E-café wat voor hand geprobeerd te bellen, ja, dat breekt nu wel gedoe, denk ik. Tweede vlagje van de avond op de kaart. En neer. Voor altijd vanavond van Royens. En die stonden vorig jaar ook al in de halve finale. En dat is een groep die bestaat sinds 2019. En de zus van Prins Mats van de Quierbezoekneer, die zit ook in deze groep. En dit wordt gemaakt door Eva Kusters en Pim van Weilik. Die waren degene die de compositie maakte. Nou, proficiat alweer nog neer. Daar kennen ze zich het handje geven deze avond. Ja, ik dacht maar even aan Austro, maar dat klopt in dit geval niet gans. Ik heb geen rij om te stoppen, geen rij om te gaan. Witse waarborgen, toch wil je alles liegt te kloppen. Es harder, sneller slaan. Witse waarborgen, gebeurde dat het kind. Spring ik de gekke vaste loven in. Gebeurde dat het kind. Heb ik vrek de schooien zin. In het verleden ook wel eens voor Austro uitgekomen, maar het is Oersbeek, hè? Ja, Oersbeek, daar hebben ze gewoon ingeschreven. En dan hebben we de voor Rempetemp. En natuurlijk al een aantal jaren ook niet weg te denken in deze contraien. Meer voor die finalist, dus het geen reden om te stoppen. En ik weet niet of dat een woordspeling is op over het net over hadden. Dat kunnen we ze misschien de volgende keer vragen. Ze hebben goede zin en dat is bedacht door Julie Notermans en Roger Pissers als de tekstschrijvers. En de componist, dat is ook dezelfde Roger Pissers, die ook in de groep zingt. Ja, de mannen van Rempetemp. Proficiat. En dit is een liedje dat staat dus in de Easthoven finale. En dat komt uit heel. En wie te weer en naar de krant, en wie te dat burtje aan
Schupperoos uit heel. Ja, met eigenlijk de druim van iedereen die vastelavond viert... en eigenlijk het spookbeeld van iedere kastelein natuurlijk. Als ik er een in een beurtje morgen gratis beer op de tap zet... dan heb ze gaat te leggen, dan gaan ze discussie aan. Dat deed Schupperoos uit heel. Dus David Peters, dat was de man die zowel de tekst als de compositie voor zijn rekening nam. Voor de nu getiende halve finalist. De eerste halve finale is bouwvol. Die gaan voor nu gaan vullen en verhouden het over jong talent en zo. Ja. Wat dan opkomt, dat geldt net voor deze. Nee. Met alle respect zal ik dat. Groeit op de dorp en groeit op de stad. Die klasseneren weer in het plat. Groeit op de lu en groeit op het fly. Het water in de moel en zich niet aan de gaai. De vaste laven, ons Limburgs idee. Zoals in veel getogen en dat wil oké. Ja, zelfs als de 6 man was dat voor een cliché. Verrig hier de charme van de zachte G. Halve finalist 20. Ja, en ook een oud-gedeinde natuurlijk. Cartouche, de winnaar in 2006, dat zit bij ons in de familie. En dat als jullie een schoot gaan tellen, dan zijn ze erachter gekomen dat ze 24 jaar bestaan in 2025. En dat gaan ze op een hele unieke manier vieren. Ging maar op hun website, want ze gaan in september een jubileumweekend doen, waar ze 25 gratis optredens weggeven. Dan kan je zich voor inschrijven. En ja, dan zou ik zeggen, surf er eens her. De charme van de zachte G van Cartouche is een compositie van Ger Hofwijk en Guus Kitsen. En dat Guus Kitsen was ook degene die de componist is van dit liedje. Ja, ik kreeg een appje van Bart Jansen, dat is al bekend. Zie je, ja Ruud, ik zat bij de pedicure, ik had gemist. Nou ja, Bart misschien wel, want voor hand de eerste halve finale vol. Maar speciaal voor dich en Angerlu die later aan ingeschakeld. Geef wil ik nog even de namen van die eerste 20 liedjes die erin zitten. Met als allereerste bekendgemaakt is een ovend Kitty Roeven, Oud Venlo en Eindmoment. En dan het grote koor uit neer met Dan een gebroek, nummer 3, dan Willy en Wo kriebelt het bij dich. En dan gaan we naar Venlo met Marina Klaassen met Os Paradies. Tim Hamers, voorheen bekend als Durtim, steekt in de halve finale alvast van harte beterschap. Kunt u het voor Egelse. En voor Gulpen komt uit het duo Springlevend met Wie in Limburg. Van Roy is erbij, bucketlist van Never End. Dan gaan we naar Else voor de eerste keer dat we de Claire met 11.000 door de straten. LVK Royalty is er ook bij W3 uit Venlo met Blijven Zingen. En dan gaan we naar Weert met Stefan Wolter en dat blijft aan de gang. En ze zitten nog immer een feest en liggen nog immer op. Ik weet het zeker. De prins en de oud-prinsen van de Graafschap. Wij denken En dan Missy Patty Pam Pam uit Amsterdam. En dat is de Drekprinses. Het winnend liedje van de PLH steekt ook in de halve finale van het LVK. Zo met Wij tellen samen af. En voor de tweede keer waren van Else en deze keer met de Knuppelen. En die brengen allemaal fake news. Swing is the thing. Oeskerkgouder, René Reulings en het Mimi. En dan gaan we naar Horst voor de Moelberenboys. En dat zijn de Vastenovers droombaan die ze willen zuiken. Ook in Neer liggen ze alle nu bij in het café. Want Royens is er ook bij voor altijd vanavond. In Oostbeek is het Rempetemp met Verrektes Gooie Zin. Dan gaan we naar heel Schupperoos in de eerste halve finale. Morgen gratis beer. En dan maak ik voor de 20 vol in Lummerich met Cartouche, de charme van de zachte G. De eerste halve finale, dat is dus de opname van de donderdag 9 januari in het Corneliushoes op Grootgenee. Keertjes na deze uitzending in de verkoop. En de uitzending is op 10 januari op de vrijdag en op zaterdag de herhaling. Dan kent ze gewoon sms'en. Dus meteen gewoon weer beginnen aan de tweede halve finale. En ja, van hem qua LVK het afscheid van Lui, want dat doet er een hoop al niet meer met. Deze band ligt gans op de voet. Die bestond niet meer. Maar dan even stonden met dit liedje in de finale in 2015 en de Degenkerkgoa. Met Vladimir. Vladimir, daar roest de helft van jaren. Alles wat er ziet, dat valt der hand. Aan de spiënte wem ze klagen. Ja, de ganze Welt die wird ervan. Maar ons Limburgers de kriet en de helle. Als sliten ons het jas jans af. Dat zal de kaaie bier wel wat zellen. Brengt die genne wodka en hou af. Vladimir, hey Vladimir! Van ons Christ du de Vladimir, Vladimir! Hey Vladimir! Du Christ de Ries de Vladimir, Vladimir! Hey Vladimir! Hey Vladimir, Vladimir, Vladimir! Hey Vladimir! Allah, vergiss die nächste keer! La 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 la. Doch Vladimir kunt de
Vroeger bij de Bäcker en zegt alles wat hij ziet, dat is van mij. De Duterrieste is wel lekker. En dan ik ook de havenbiedestig. Maar als Limburgers de kriet en de helle, als sluiten ons het jaarschans af. Dat zal de KIB wel vertellen. Pak hem dicht maar zelf en hou af. Vladimir, hey Vladimir, hallo Christus de Vladimir, Vladimir, hey Vladimir, du Christe Rieste Vladimir, Vladimir, hey Vladimir, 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 hey Vladimir, Allah verlust de niks keer. La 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 la. Zit er Vladi tegen Timmermans. Ik ries de Vlaamski, zit er Vladi tegen Timmermans. Maar het allerbeste spreekt toch Timmermans Frans. Futsiruski, hey, wat doe je in kans? Vladimir, hey Vladimir, Halus kennst du de Vladimir, Vladimir, hey Vladimir, du kriegst de Vladimir, Vladimir, hey Vladimir, de Vladimir, Vladimir, hey Vladimir, Allah, du bist de nächste Kier, la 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 la. Darnever Vladimir stond net in de halve finale dit jaar, want ze bestond niet meer. Ja. We kregen post uit allerlei cafés via de app. Daar werd overal gekeken. Café Het Hitsige Hart in Mijl. Daar is het druk. Daar zit ik het Oud-Prinsen bij je. In de Ospel zitten ze bij je. In Heerlen in Café der Klingen. Ja, het is overal spannend. Want we gaan Maurice langzaam aan de tweede halve finale beginnen. Opname op de Vreugde-Vrijdagavond op 10 januari. Ook op Groetgenhei. Ook in het Corneliushoes. Ik ga gewoon de eerste halve finalist uit die halve finale bekendmaken. Liedje nummer 21. Ik ben zwaardig, wie in communieske hanging, maar in het zolderkastje loop ik tussen wassen, lopen stekjes hangen, loop ik tussen kleerhuisjes, kleerstangen, verdig, wie in communieske hanging, door in dat zolderkastje, schenken over tussen de rommelen en oude björn. Ja, veel wenken even naar de camera, want ik ga begrijpen dat Luc vanuit Spanje zit met te kijken. Ah, ja, ik dacht dat de machine in de keizer zou op de Maardenmeersen. Want ja, dat is het liedje van CV de Anouis, dat dit jaar gewonnen net. Het is de Klomp en het liedje is opgedragen aan een lid wat veel te vroeg dit jaar overleden is. Bram Volders, zo verdig wie een communieske. Oetmeersig zei het al. En we hadden het net over Maurice Pleumakers al. Die heeft dit liedje gemaakt, zowel qua tekst als muziek. Ja, en fijn dat ze bij de Klomp ook weer een beetje gaat kunnen vieren hoe dat Hans het door verdient. Proficiat mannen, hier zit erbij. En het geldt ook voor dit liedje. Oet El. Vingers in de naast, vingers in de naast. We gaan er op de stoffen pasten van de energie. Twee vingers in de naast, vingers in de naast. We hebben het getroffen en ons komt er toe te drie. Twee vingers in de naast, geen wie ben ook geen drie. Tot het weer uitgeteld, dus met de ploffen blijven we nog niet. Ja, Maurice. El daarbij. Kijk, dat is toch ook leuk. Ja, precies. Ja. En dan is de artiest, dat is Ron van richting Gooi. En ja, eigenlijk met twee vingers in de naast naar de halve finale. Dus het gaat van alleen voor, om zo maar zeggen. Ron van Rooij, die schreef het liedje zelf samen met Verkolen. En Verkolen is ook degene die de muziek verzorgde. Ja, en nu zit ik even te rekenen. Ja, 20 jaar is natuurlijk op zich wat ze kunt vieren. Maar in Vastelovensland deed ze dat wel net. Maar deze heren wonnen wel 20 jaar geleden, hè, de LVK. We zijn de maffia van Vasteloven. We ritselen en trieksen op bevel. We zijn de maffia van Vasteloven. Want joemelen is ons verleenmodel. En Guido zingt aan het kunt dat in de gazet. Hij kijkt van ons naar zelfgemak, de beest kom mee gewet. We zijn de maffia van
Ja, 20 jaar geleden wordt het 2 maal afgezegd nog te kort. Maar ik begreep de tekst nu, dat gaat over een peertskop. Ja toch? Kent ze die maffiafilms net? Ja, zo bedoel Ja, ik. zeker. Nee, ik gewoon even verbaasd wat ze het noemen. Maar nee, die redenatie ken ik nu vorig jaar. Ja. Dus ik dacht aan maffia en gedangen. En ik ga even weg aan druimen. Want vorig jaar waren ze met een afgetrainde lichamen dat ze op de bühne stonden. Paul en Leo. Ja, nu de maffia. Ik denk, wie snel kent het gewoon met die carrière. Maar die carrière dan toch weer op de halve finale. De ervaren mannen dus van Paul en Leo. Uit Parkstad, Paul Munsterman, die maakte de tekst samen met Leo Keulaerts. En Paul was ook degene die de componist is van dit liedje. Ja, dat wordt dan voor Helle en proficiat voor de mannen door Paul en voor Lee. En Kessel. Kessel. Dit is geen brons, dit is geen zilver. Maar vast de loven nummer 1. Gewoon die zaak met stip, dit is de gouden tip. Maak van ons brons, groen en goud. Goed geld. Want dat is Milou. Dat is Milou uit Kessel. Ja, het is heel duidelijk. Hij deed het niet voor minder. Hij heet vergroten. Dus eigenlijk zou ik zeggen, ja, die is eigenlijk al voor en bordurend op een finale zou ik zeggen. Want dat is natuurlijk goud wat ze door kan winnen. Uit Noord-Limburg, dus uit Kessel, Marijke Gezen maakte de tekst. En Pim van Weilik was de componist van het liedje Goud. Milou, proficiat en dat zag ik ook tegen Mout. Grijp die kans en vier het leven. Spreek de jong aan den nood die vlag. Zeg hallo tegen het beetje dat ze nooit zie hij is verwacht. Zwijt de schmieten noemen af, dat is maar in het rond. Het is vastelovend. Geniet van het moment, geluid ligt dat het kent. Noem het nooit meer terug. Griep die kans het het. Ja, dat deed Mout Chatinier uit de Wereldstad Geleen natuurlijk. Denk niet aan morgen, vergeet al die zorgen, de rode draad in dit liedje. En ja, we kennen Mout natuurlijk niet alleen van het LVK vorig jaar, maar het scoorde de vastelovend 2024 ook de beste carnavalskraker van 3FM. Dus dat is schon een prestatie voor deze jonge dame. Het schreef zelf het liedje samen met Brian Raats. En Brian is ook een van de componisten, liggen ook samen met Mout. Dus een co-productie tussen Mout en Brian. Dit is halve finalist nummer 26. Wees zien langzaam en zien niet al te vlug. We willen wel vooruit, maar het gaat eerder terug, want wij zien langzaam. Kijk, in Eindhoven werd met geloeseld bij het Liedjesfest, die organisatie Lampengat. Ja, dan noemen ze dit Dijnen, geloof ik, hè? Heel rustig. Ja, Ja. Dus aan dan te bedenken dat ze vorig jaar zo'n springende veld met de Porsche's op de halve finale stongen. En nu heel langzaam, dus ze zullen nog wel meug zijn. Uit Veulen, dus David Jansen is de tekstschrijver van dit liedje. En Stef Klaasens, de componist. Nou, een dikke proficiat. En daar schikken we ook. Nou, Mark Gruithuizen. Ja. Kom dans met Peter en Botaki. Hoe heel het bos van Ekkeland. De sfeer is top en is weer aki. Nu schuift de meubels en de zeurig aan de kant. Kom dans met ons de Limbotaki. De Polonaise schiet in de kast. De hele boel werd knettergek. Die veljagt alles op zijn plek. De Limbotaki van het. Ja, Mark Gruithuizen is erbij. Ja, en samen met W11 deed dat. Dit is de samenwerking al opgezocht tussen die. En de tekstschrijver van dit liedje is Erik Rek en Charles Jeuken. En Erik Rek en Mark Gruithuizen, die tekenen voor de compositie. Nou, oké. Dan hoort er voor het nog even binnen de familie. De Limburgse lente vol vuurjaarsplezier. De wind doet het zeer, bleus ons op en neer. Ons vriendschap die groeit, de liefde die bloeit. Lang leven de Limburgse lente. Vol schone momenten, 3 dagen aan een stuk. Hey, vieren weer samen, vastelovensgeluk. Met de Breurkes. Ja, de Breurkes uit Panningen, de Limburgse lente. Helemaal natuurlijk naar de Wijntje Rouvalu. Daar hopen dat dat gauw voorbij is voor de vastelovend te kunnen vieren. Mark van Munnekom maakte de compositie en de tekst. En de tekst dat deed hij samen met Robert Jansen. Nou, een dikke proficiat voor de Breurkes. En dit is de volgende. En dan werd ze koek, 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 koek. Dan kan het veugelken op voeten. Koek, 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 koek. En schijt zich weer naar voeten om. Koek, koek,
Koek. Dat denk ik dat de titel van het liedje is. Ja, dat klopt. En de Plekband is de groep die dat liedje maakt. En we hadden het al eerder over. Maurice Pluimakers, hij komt alweer langs hier. Ja. Het, zowel het liedje, de tekst als de muziek gemaakt. En ze komen uit Arends Genoot. Ja, het lijkt me als liedjeschrijver toch nog spannend. Het is er wel zelf niet met als artiest, maar dit is toch gewoon het voor deze. Ja, liedjes ja. maken die dan effect sorteren. Nou, proficiat Maurice ook voor dich natuurlijk. Voor zijn bouwoverwees, ik neem aan dat er nu ergens een café in de provincie is wat misgeet. Ja. Dan kunt die was en geef ik gas wie in de vaste lovenspaas. Dan ga ik door je oren ook al door een dubbelstijnse moer. Ik geef niet op, jij lijkt een stok, het vies gaat op en dobbelkopje. Elke keer een beetje meer, dat is wie ik vaste lovens vind. Ik ken deze stem, dit is Sander Seelen. Uit Echel. Uit Echel, ja, precies. Van de oud-prinsen uit Echel. En ja, eigenlijk zingen ze in het liedje alles wat gewoon niet lukt het gaan zo door. Wordt allemaal fout gaat, maar met vastelovend dan zijn er geen belemmeringen meer. Want dan gaan ze er vol tegenaan en dan lukt alles. Wie niet zoveel maar zeggen. Sander Seelen, dat is zowel de tekstschrijver als de componist. En de componist is ook daarbij Emil Zarkovic. Ja, nou, dat betekent dat die tweede halve finale half gevuld is. Die tweede helft van die tweede halve finale, die gaan we zo meteen nooit uitvullen. De derde halve finale ook. We gaan nog alles vertellen over het concours, hoe het weer gaat. En over de kaartverkoop voor de verschillende evenementen die de stichting LVK organiseert. Tot zometeen. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door schminkspecialist.nl, Mobiliteitswereld, D&D Verhuur, KTS Schreurs, Tetru, Bohaco, Vegers Meubelen, Caramelle Freddy, New Energy Systems, Scala, Daniels Traprenovatie en Timmermans Carnavalsartikelen. In 2024, Gerrig, gaat nog op Zuid-Een. Ja, het is al bijna vastelovend, jongens. Hoppakee. Ja, en we beginnen alvast met vieren op Oudjaarsavond. Ja, want dit is alumni zien we die DJ. En tussen 10 en 2 zenden we ooit clipjes opnieuw uit. Spotify kent de route, voet ermee weg. Kieken dus op Oudjaarsavond vanaf 10 uur bij L1 TV. En als je kiekt, maakt ze ook nog eens kans op de allereerste polsbandjes. Nee! Nou, proost. Gezondheid. Gezondheid. Hij is druk. Van 10 tot en met 16 februari verstoppen we elke dag 1 gouden sambafoon ergens in de provincie. Vind jij hem als eerste en weet je het juiste codewoord? Dan win jij €1000 vastelovens te goed. Kijk nu op l1.nl/sambafoon en doe mee.
Vegers Meubelen, Caramelle Freddy, New Energy Systems, Scala, Daniels Traprenovatie, Timmermans Carnavalsartikelen, Schminkspecialist.nl, Mobiliteitswereld, D&D Verhuur en KTS Schreurs. Dit is de bekendmaking van de halve finalisten van het LVK. Goede vierstem, goede volgaat alles geven ten. De vriendschap voor het leven ten. Gelukkig zijn we bed, 4 dagen lang aan het bed. Goede vierstem, goede iedereen de kindse ten. Je gaat niks meer te winsten ten. De goede voor de zee, de zedels voor zich weer. En verrekt is goed op wit. Dat is de schoerman die verjaardag stiet per ongeluk verklit. Ja, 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 ja. Nee, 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 nee. Als de diëtist het belt en begint de koek vertelt dat die avond maar met de vaste loonsdag ook geldt. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Dan wordt ze gebeten uiteraard. Stuur de vaste lovens als ik kan. Het goede vierstem. Goede volgas alles geven ten. De vriendschap voor het leven ten. Gelukkig zijn we bed, 4 dagen lang aan het bed. Goede vierstem. Goede iedereen de kindse ten. Ik ga niks meer te winsten ten. De goede voor plezier. De zedels voor zich weer. Als de baby zit gestrest, tegen op dinsdag sms. Of de dorst van vrijdagavond nu nog steeds niet is getest. Ja, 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 ja. Nee, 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 nee. Als de buurman het niet flikt, als de opdracht net vertrekt. Die in een voicemail in te spreken, dat die hoes het afgefikt. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Dan wordt ze gebeten uiteraard. Stuur de vaste lovens als ik kan. Het de goede vierstem. Goede volgas alles geven ten. De vriendschap voor het leven ten. Gelukkig zijn we in bed, 4 dagen lang aan het buffet. Goede vierstem. Goede iedereen de kindse ten. Ik ga niks meer te winsten ten. De goede doppen zeer. De zedels voor zich weer. Met de goede route, met de goede route, met de goede route, met de goede route vierstem. Goede volgas alles geven ten. De vriendschap voor het leven ten. Gelukkig zijn we bed, 4 dagen lang aan het bed. Goede route vierstem. Goede iedereen de kindse ten. Ik ga niks meer te winsten ten. De goede lopen zeer. De zedels voor zich weer met de goede vierstem. Goede volgas alles geven ten. En ik geef tegen op ik echt niet aan blik. Ik wil altijd plezier. De zedels voor zich weer. Ja, ook LVK-pensionado's Hondervel en groeten uit de vierstand. De mannen zijn bezig aan hun laatste seizoen en grond. Ik sta het even uit de kop op 8 november. Echt definitief uitgezwaaid werden met een grote receptie in Halen. Goed, Maurice Gorissen is bij mij van de stichting LVK. We zijn bezig met het bekendmaken van de 60 halve finalisten van de 49e edities. De halve finales op 9 en 10 januari in Corneliushoes op Groetgenij, Hellehei. En we krijgen appjes uit allerlei cafés waar artiesten en liedjesmakers bij is. Het Café der Bok op Hellehei, daar zitten ze te loesteren. Bij der Klingen in het centrum van Heerlen. Café de Prins in Ospel. Nou ja, het zijn maar een paar. Er komt van alles binnen.
inzenden via de app 0682152500. Voorhand Angerhof, halve finale gevuld in de eerste stond. Wil ze dat allemaal noorlezen? Het is goed dat Aniek Boersij is. Dan kan ze het allemaal volgen via de kanalen van de Stichting LVK. En nog L11 Laaf met bijgewerkt Durg, onze eigen Ralf. Dus de kan eigenlijk de info niet missen. Toch even, Maurice, ik vind dat hier best wel een stevige wijziging in het reglement had doorgevoerd. Want normaal houdt ze 5 beschermde leedjes die uit die runde van afgelopen zondag zouden komen. Ja. Dat is niet meer. Dat is niet meer, nee. Nu gewoon 20 leedjes dus, die zich direct geplaatst hebben. Nou, maar wat misschien nog wel een grotere wijziging is dat elke ronde zich afsluit. En dat de volgende ronde weer begint met 0, zeg maar blanco. Dus de stemmen van de LVK-jurydag en dus van de LVK-jury die tellen helemaal door. Iedere ronde opnieuw. En dat hebben we gedaan omdat natuurlijk steeds belangrijker ook wordt wie sluit een artiest aanbiedt publiek. Wie komt er over? Wie is de performance, zeggen ze dat dan zo show. En dat wordt dan met gejureerd zodanig dat niet alleen tekst en muziek zeg maar de basis van het liedje meetelt, maar dat ook wie brengt de artiest het en aan de andere kant ook wie pakt het publiek erover metgeet. Ja. Nu wordt het vroeger zo dat zomaar technisch gezien koes het zo zie dat ze zo'n eng sms-stem toch in de finale stinkt op basis van de jury. Ja. Nu is het dus wel immer wichtiger om achterban te hebben. Ja. Ja, dat klopt. Maar ik kan zo ook zeggen, goede liedjes zorgen waarschijnlijk voor de muziekliefhebbers zelf voor de achterban. Dus dat het is eigenlijk een grote hoeveelheid stemmen die komen. Dus volgens de statistici zullen we zeggen, Lude verstand van hebben, die zeggen allemaal de grote getallen heffen dat op. Dan moet ze al daadwerkelijk hele grote groepen hebben, wil ze dat beïnvloeden. Nou ja, goed. Dat wordt niet zullen we zeggen, reëel geacht dat dusdanig kan beïnvloeden. Ja, dan nog even naar de finale. Dat is nog weg, 14 februari pas in Nederland. De weerstand in de oude Philipsfabriek. Dat is nog maar 3 jury's dan, hè? Ja, dat is ook ingekaderd, zag ik. Dat is ook ingekaderd. Dat is ook, zou ik maar zeggen, naar aanleiding van. En dat betekent dat de vastelovensjury voor 1/3 meetelt. Het volk telt voor 1/3 met. En dan telt de helft van de LVK-jury die afgelopen zaterdag geteld en gejureerd hebben, telt dan voor 1/3 ook weer met. Maar niet wat ze zaterdag hebben gedaan, maar opnieuw. Dus wat ze zien in de weerstand. Dus dat tellen op al die elementen met. En dan telt elk deel voor 1/3 met. Ja, vanaf nu werd dus elke runde opnieuw gejureerd. Zowel door de LVK-jury als door het publiek, zou je kunnen zeggen. Dat is het eigenlijk, Nou goed, Lotte voor Isma, die halve finale is dus vullen. Daar kunnen we stand druk gaan maken, een punt en sms'en en zo hier. Dat kunt alle nu wel. Ik hou het over het ambiance in de uitzending, dat is het wel langzaam tijd vuur. Vaste lovers line dance, hey vaste lovers fans. Limburg ligt 3 dagen in het schuur en zet zijn beste leersgevuur. Het gaat van 1, 2, 3, 4, de lassen worden neer. 5, 6, 7, 8, galop op volle kracht. De vaste lovers line dance, hey vaste lovers fans. Veel liefde, boete de linkerkant, tot nieuws, Lienrijk, nek in stoel. Ja, Café Ambiance in Elsen. Weer gekke hoesto. Hier voor de 3e keer dus. Ja, de 3e keer inderdaad naar Elsen. Ivo van der Bijl, dat kennen we natuurlijk allemaal uit 2023. In de finale toen met de midzanger als Adam Gaywar geweest. Nou, en nu is hij hem terug, misschien wel verkleed als Cowboy met de Vastelovens Line Dance. Hij komt uit de westelijke mijnstreek, dus Quirijn van Halen, dat is de tekstschrijver. Dat deed hij samen met David Peters. En David, dat is ook componist van dit liedje. Nou, Ivo is erbij, proficiat. Ja, leuk. Dan, de moest zich bij het LVK onder 1 plaatje inschrijven. Ik denk, binnen het huis gekend houden, dit dat eigenlijk voor 2 plaatsen gedaan. Ja. Als kleuren dansen door de stad, en hem niet speelt uit de mot, dan zien we blij nog even kwiet. Noets te vreugd, te laat op tijd, met vaste loven. Dagenavond, kies niet te goed en ook niet druk. Heel in ons eigen stuipske geluk. Ja, Maastricht en Venlo. Dat huis het liefste gedaan, denk ik. Ja, dat denk ik ook. Want Karen komt uit Venlo en Maarten komt uit Maastricht. Dus samen ingeschreven. Vorig jaar ook had de stond zo in de finale met de vastelovende Slos. En nu dus met Stukske Geluk. Namens Venlo ingeschreven. En de tekstschrijver, dat is Sheba van Mil. En dat is samen met Maarten Baar en Karen van Hoften. En de componist, dat is Jerome Lenders. Ja, ingeschreven van Venlo dus, hè? Ja. Ja, daar vind ik Maurice de motto van Maastricht ook het geven. Klopt. Van het jas bij de deuren waarop het is goed geel en groen wat de stad er weer zit. De kat is de zalmen, ze zien de zon het niet drijft als de lovenstad zie de schep weer. De zorgen niet verdwijnt dan op zee. De broodjes op tafel met leverpastei.
Ja, het is zeker de tijd van het jaar. Dat is zo. Ze schreven zich samen als artiesten uit het niks. En dat is een zangtrio met de tweeling Dave en Harold Gubbels en Boy Hankins. En in dat liedje beschreven ze eigenlijk helemaal wie ze tot het oetsen komen met vasteland. Ze hebben pijn, ze hebben kramp, maar ze blijven doorgaan. Die de richting vastelovensgeest in hun klop. Patrick Jaspers, die maakte het liedje. Zowel qua tekst als muziek. Ja, juist aan de liedje uit Venlo. Dit is voor Maastricht. En we gaan nog een stad doorchecken. Pluk je dag en breek je nacht. Maar gooit altijd chauffeur bereid op stap. Ik heb het vleesje afgeschuurd en kijk oren naar die buurt. En ik denk dat ik het ondertussen snap. En ik huur het dialect van Wiert. Dat klopt. Een Moerenpatazie, dat is de groep die dat liedje brengt. Het geitje van de Reemheisje. En ze schuiven dus langzaam niet alleen het geitje op, maar ook richting de halve finale in. En verzinnen twee bekenden, want dat waren dezelfde die biedt grote koor als tongen, Bas Kaaltjes voor de tekst en Bart Zorken als componist. Ja, Moerenpatazie dus daarbij. Proficiat. Door van nog een stad, dat moet ik even, nou ja, als je chauvinistisch denkt, bevallen, Maurice. Ja. Is de scheuren en kneuren wals. Ene worsten op lange vakant. Lucht die been van bewegen is goed voor die lief. Het is ook nog gezellig, dus wees niet zo stief. Dus pas des te hups is niet mals. Dit is puur, dit is enkel vervals. Door een kiek wat gebeurt, als me scheurt en de kleur die de scheuren en kleuren wals. Ik zou bouw zeggen, het is een liedje van Gustijn, en dat klopt, hè? Ja, dat klopt. Dat is inderdaad waar. Dus dat is even opnieuw langskomen. Courage is de groep die het brengt. En Courage is een trio dat besteedt uit Ronne Hunnekes, Maaike Spee en Jan van Daal. En ze zingen eigenlijk dat bewegen goed is voor de botten, voor de knuik in het lief. Ja, hoe komt het vuur? Zo zit dat. Ja, dank je. Dat wil ik nog even laten zeggen. Ja, nou. Goed, gaan we naar de volgende. Den janse dag door je weer. Aan heen natte door je praat. Wil je lachen en je kreeg en ik zelf warm op je raad. Al die lu, heren, joh dat zit mijn beste vriend. Ik sta met dat ik zing. Hij steekt ze nooit alleen. Ja, ik huur net alleen hem het orgel, maar ook Ripuarisch dialect. Ja, uit Bochels, hè? Ja. Het stamlokaal, dat is de titel van het liedje. Nooit je daad. Of ja, Ruud, misschien moest u het spreken. Dat, ja, nooit je daad. Ja, dus dat zit in die contraire, zullen we maar zeggen. Hè? En Jens Horbach en Tom Ruiters, dat zijn de tekstschrijvers van het liedje. En Niels Horbach, dat is de componist. Nou, proficiat, Bochus, daarbij dus. Dat geldt ook, ja, het werd bijna saai, maar we gaan terug naar zetten even. Ja. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Solo net. Door die armen mooi, zo wie ze kennen mooi. De Solonaise, in Solonaise ga ik voor ons. Solonaise. Ik zwiep die armen mooi, zo wie die kennen mooi. In Solonaise, dan ga iedereen voor ons. Weer horen van Maurice. Dat is de Interlimbo's. En dat is een liedje dat geschreven is door Jacqueline Smeets. En de muziek is van Johnny Vosdalen. En dan zult u misschien zeggen, Jacqueline Smeets kennen voor die. Nou, misschien niet zoveel die onder die naam. Maar ze zegt DJ of in de tijd van de Oktoberfeest DJ Dirndl. Dan zullen waarschijnlijk heel veel u zeggen, dat is die inderdaad. Het liedje heeft het geschreven in Scheveningen. En het geeft ook met, in de clip zal het dadelijk duidelijk zichtbaar zijn. De arm recht omhoog, de kop naar achter. En dans dan de Solonaise. Ja, de Interlimbo's, hè? Dat is de uitvoerende. Nou goed, proficiat, nog een liedje. Hoe zit dat erbij? Leuk. Dan gaan we naar een duo dat we ook voor de laatste keer gaan zien in de halve finale. Wie stond nog één keer op? Zoals een mop met vastelovend. Nog één keer op. Wat geeft het door jouw leven nog? Eén keer op. Zoals een mop met vastelovend. Nog één keer op. Wat geeft het door jouw leven nog? Ja,
onmiskenbaar. Bjorn en Mieke. Inderdaad, de winnaar van de 2022. En dit is hun 11e LVK-inzending. En ze blijven wel optreden, maar niet meer hier op het LVK. Ze hebben hun jubileum gevierd. En dat is binnenkort, hebben ze me gezegd, op L1 te zijn. Dus ik zou zeggen, kieken blijven. Oet van Rooij, dus Bjorn en Mieke. Het liedje wordt geschreven door Roel Gomans, Jules Rijvers en Leon Arts. En Roel en Jules, dat zijn ook de componisten van dit liedje. Ja, wij stonden nog 1 keer op. Dat is halve finalist nummer 38. Ja, we gaan de truc naar dat eke-feke door en neer. Daar kennen ze wel van de tiek afspringen. Ja. Ja, neer dus, maar wij horen voor een, Maurice. We horen bijeen geraapt uit neer. En dat is een gezellige groep dames. En eigenlijk is wat hun betreft vastelovend het hoogtepunt van het jaar. En dat doen ze met het liedje Het Rendement van de feesttent. En dat is gemaakt door Mieke Jacobs en Patricia Berbe. En Mieke Jacobs is ook degene die de muziek verzorgde. Ja, en de damesgroep proficiat leuk. Alweer neer. Nou, dat gaat hartstikke goed hoor. En zij vertellen, ja, dan hebben we nog 1 liedje te gaan. Dan is de tweede halve finale al vol. En dan zitten we eigenlijk 2 rijden van deze oven. Dan hebben we het al gehad. Dat ben ik niet geweest. En was ze mij nou sinds. Ach man, dat klopt toch gar niks van. Zo is het niet gekomen. En moet nog heel wat komen. Want als ik terug in en ik het straks gedaan. Dat ben ik niet geweest. En was ze mij nou sinds. Ach man, dat klopt toch gar niks van. Zo is het niet gekomen. En moet nog heel wat komen. Want als ik terug in en ik het straks gedaan. Dit is Anne Benke. Ja, het klinkt een beetje stoer. En dat is het misschien nog wel. Want vorig jaar was ze debutant. En dit jaar weer in de halve finale. De groep heeft ook metgedaan. En het goud gedaan bij Opus Jokers in Venlo. Dit ben ik niet geweest. Anne Benke dus. En het liedje is geschreven door Mirte van Dijk. En de compositie is van Hai Gerrits. Ja, nu vlucht alle informatie die om de oren en het gaat vlot. Dus misschien is het slauw, Maurice, om even rustig die tweede halve finale door te nemen. Die dus in de vroege vrijdagavond van 10 januari werd opgenomen. En op 17 januari werd uitgezonden. Dat is wel even belangrijk voor de fans. Van onder andere De Klomp, want die stond in die tweede halve finale. Zo verdig wie een communiejeske. Vuurbram is het liedje. En dan op nummer 22 Ron van de Richting Rooi met 2 vingers in je naas. Oet Heerle, Paul en Leo en de maffia van Vastelovend 23. En Oet Kesselkump Milou en dat liedje heet Goud. Griep die kans van Maud du Chatenier in de halve finale. Namens Gelijn. En op 26 Oet Veulen Gootzat met Langzaam. De Limbotaki van Mark Gruithuizen en W11 Oet Wiert is erbij. Dan de Limburgse lente van de Breurkes, ook de Esterbie uit Panningen. Koekoek van de plekband doet Arendsgenhout, het liedje van Maurice Pluimakers. En de halve finale. Vastelovens Euforie op 30, de oud-prinsen uit Echel. En ze komen natuurlijk uit Echel. Ja, dat wordt nogal een vuur het neus aan voor dit lot te huren. Dan de liedjes uit de tweede halve finale van nu. Dit stuntje radio met Ivo van der Bijl en de Vastelovens Line Dance Else. Spaspartout op 32 met Stukske Geluk uit Venlo. Oede niks uit Maastricht, de tijd van het jaar. Moerenpetatie uit Weert met het geitje van de Rijm op 34. Zettard is erbij met Courage, de Scheuren en Kneurenwals. En Bochels is erbij met Noots Jedaat met het stamlokaal. Het gaat helemaal beter af, dat repertoire moet ik zeggen. Ja, niks aan de hand. De Interlimbus nog een keer uit Zettard met de Solonaise. En dan gaan we naar Venrooy met Bjorn en Mieke met Wie stond nog 1 keer op. Het rendement van de vierstand is een leedje uit neer en het is van Bien Gerad. Zie zijn erbij. Uit Venlo Annebink met Dat ben ik niet geweest op 40. Ja, dan gaan we de tweede halve finale compleet. Dan gaan we nog 1 halve finale te gaan. 60 liedjes gewoon door. 40 zijn er bekend. Wil ze er dan nu volgen? Kijk op de online kanalen van L11 Laaf of van de stichting LVK. Anieke staat gans aan het bijwerken. Nou, dit sluisje water wordt het zich even gepakt houden. De cafébazen kennen de leegglazen geholen. Ze kennen ze speulen, ze kennen ze vullen. En zometeen het verdict van de derde halve finale. Dit is de bekendmaking van de halve finalisten van het LVK. Met Ruud Kleine en Maurice Gorissen.
mijn jongens concert. Of alles wat ik kost. Ik gooi hem op de ster. Maar toch kwijt de klos. Ik schreeuwde naar de zaal. De arm in de lucht. Dat deden ze massaal. Maar ik ga niet zo. Wie breng ik ze het nou aan de verstaan? Zwijgen zonder hand is deze paal. Waar zien die eindjes? Ik ben ze kwijt. Ze zochten gisteren in de test. Immers heeft me geen gefles. Waar zien die eindjes? Ik ben ze kwijt. Gisteren heid ik ze nog tussen. Ik weet het laf blazen. Waar zien die eindjes? Ik ben ze kwijt. Maar heel misschien ze gingen wat de wie. Ik was er zo best ik kon opstaan. Dat ze bleven hangen in de zon. Wie hij dat gedacht, joh dat zomaar ken. Hij leven opgewacht op het moment suprem. Daar is de riepunt, de tent die zwaait al dicht. Maar als ze dan niet kies, schreef ze een leuk gezicht. Wie breng ik ze het nou aan de verstaan? Zwijgen zonder hand is niet zo van. Waar zien die eindjes? Ik ben ze kwijt. Ze zochten gisteren in de test. Immers heeft me geen gefles. Waar zien die eindjes? Ik ben ze kwijt. Gisteren heid ik ze nog tussen. Ik denk het laf Lazarus. Waar zien die eindjes? Ik ben ze kwijt. Maar heel misschien ze gingen wat de wie. Ik was er zo best ik kon opstaan. Dat ze bleven hangen in de zon. Waar zien die eindjes? Ik ben ze kwijt. Ze zochten gisteren in de test. Immers heeft me geen gefles. Waar zien die eindjes? Ik ben ze kwijt. Gisteren heid ik ze nog tussen. Ik weet het laf Lazarus. Waar zien die eindjes? Ik ben ze kwijt. Maar heel misschien ze gingen wat de wie. Ik was er zo best ik kon opstaan. Dat ze bleven hangen in de zon. Ik was er zo best ik kon opstaan. Dat ze bleven hangen in de zon. Dat is eigenlijk het winnend liedje van 2013. Onhandig liedje. En intussen zijn ze ook LVK pensionado's. Ik stel voor om gewoon nog eens even die cafés te bellen. Is misschien wel leuk, hè? Of zit hij nu toch? Kijk op de telefoon even. Ja, kijk, dat is sneller weer. Hallo, sorry, met weer? Café de Bok, hallo. Ja, Café de Bok is in Helle Hei, hè? Ja. Ja, de best live in de uitzending bij L1. Sorry, vrouwen die de naam gemist. Oh, wacht even, ik geef de baas een ogenblik. Ja, de baas werd erbij gehaald, ja. Alleen. Ja, met John. Hey John, met Ruud L1. Goedenavond. Hallo. Hallo, wie is het toch? Ja, je is volle bak, hè. Ja, vertel me even welke artiesten zitten bij dich. Jos is Joy Blijdenstein. Ja. En Duo Toujours. Oké, dat is wel gezellig. Met aanhang, begreep ik. Ja, van alles erbij. Ja. Vastelovensvereniging nog in de hut, of net? Ja, ik zeg van CV Carbon en de Bokkerie. Ah ja, dat is eigenlijk een gezellige bedoeling, toch? Leuk, man. Ja. Ja, John, zijn ze een beetje nerveus of film met? Ja, die zijn helemaal, die wat dan met doen, wat ik gezond hebben, die zijn helemaal, die zijn langzaam aan de koren vragen, joh. Ja, Gifse gaat te drinken voor hand nog in ganse finale te vullen. Dus het kan zomaar, hè? Ja, dat weet ik niet, hè. Nee. Dus, ja. John Voorzieners, deze de groeten door. Ja, zeker, wel doen. Dankjewel, jong. Oké. Hoi. Ja, kijk, dat klonk het dan toch een beetje wie een gevuld café. Dat is prima. Op de Bok. Door en Bokschoot en Helle, daar zitten ze bij je. Misschien wel zo meteen een enorm feest uit te barsten. Want we gaan richting het verdikt van deze avond. Verdikt van de halve finales van het 49ste LVK. Begon de derde halve finale vullen. In de late avond op vrijdag 10 januari is de opname in het Corneliushoes op Helle.
uitzending dan 2 weken later. Zo voor Maurice. Jazeker. Ja. Laten we nu net in spanning langer. Wie veel stripjes gaan we bij deze plaats al staan eigenlijk? Toch een best wel gehad, hè? 3 tot nu toe. 3 tot nu toe. Dat werd dit het vierde. Maar. En je walken langs in de ganse nacht. Dit is de bende van het zuur. Het is begos bios al aan de los. Kom geen ellende van. Dit is de bende van het zuur. Zijn de bandieten van het genieten. En gaan nog lang niet naar huis. Wat er gewoon en staan is de rust gedaan. Dit is de bende van het zuur. De bende van het Zuurhurig. Dat klopt. Oet Ernst dus voor de 4e keer vanavond dat die plaats langskomt. Wildvlees is de artiest en die hebben vorig jaar nog met Rapapa met confetti geschoten in de finale. En nu met Pief, Paf, Poef, Paf, de bende van het Zuien. Dus wat dat betreft zal het waarschijnlijk weer een echte midzanger worden. Niels Lemmens was de tekstschrijver en dat was ook de compositie. En bij dat laatste heeft er een compagnie afgesloten met Jos Gijzen. Ja, dat is dan de 4e keer Else. Daar zit je in het water. Die kon tegen het kost aan het sms'en krijgen door. Dat weten we zeker. Nou, hartstikke leuk. Dan grond 4. En het noorden van de provincie. Laat ik dat vast verklappen. Hey la la ho la la hey la la. Gooi niet naar huis, even kijkt het maar. Hey la la ho la la hey la la. We blijven heen naar Gieene dag. Leedje nummer 42. Ja, dat klopt. Nog één dag. En dat zijn de Happy Hot Dogs. Om mensen een richtig Limburgse naam te gebruiken dan. In dat liedje beschrijven ze eigenlijk het, ook weer wat de kastelein Geer heeft. Dat ze nog net naar huis gaan en nog blijven drinken. Maar ook het spookbeeld weer. Want zelfs als de kroeg sloot, zeggen ze, we willen nog net naar huis gaan. En dat doen ze waarschijnlijk van hun kroeg in Hegelsum. En de tekstschrijvers, dat is de hele groep samen. En Ron van den Beuken, dat is de componist onder dit liedje. Nou, proficiat, Hegelsom, wat leuk, die zit erbij. Dan gewoon voor nog een halve finalist. Dan moet ik even rekenen huur. Ja, ik denk zo'n beetje 10 minuutjes in de auto. Dan is het op de halve finale locatie. Wie laat vandaag de eindtijd is? Wees het mee, of ik de boot anders niet heb gemist. Wees het mee, dat ik miljoen niet leek in mijn kist. Dus wees het mee, dat dit de laatste al is. Ja, van Broensum naar hele 10 minuten, dat moet kennen. Ja, en dat is Ivana wat die route mag afleggen. Ivana uit Bronsum, inderdaad. Dwayne Horbach, dat is zowel de tekstschrijver als de componist van het liedje Wij Zet Mich. En ja, Ivana, dat stond al 3 jaar op in de halve finale. En is ook wel een beetje bekend in Bronsum als de voormalige prinses van CV de Klotscup. Ja, nou, Ivana is erbij, dus proficiat Ivana. En dan nog duo dat dit jaar internationaal is doorgebroken. Ja, behoorlijk, ja. Veel van stomen schoot, veel spreken Limburg zonder heil. Alles wat gezegd wordt, dat begrijpen veel meteen. Veel zeggen het rij goed, doen niemand confusen erheen. En dat hele spellen sprekelen, dat huurt gewoon erbij. Ja, ik bedoel, ik kan wel internationaal doorbreken. Dat geeft geen garanties in het LVK. Dus ze zal best wel blij en opgelucht zien dat ze erbij zitten. Dat denk ik ook, Jan. En over het natuurlijk weer voor Duo XL uit Maastricht. En dit jaar vierden ze 2 keer 11 jaar jubileum. Maar natuurlijk heel veel lu over de ganse wereld. Want dat Ruud het net over het leren kennen als de 2 dames in het rood die moesten rennen voor de stier op de concerten van André Rieu. En dat, daar hebben ze toch wel furoren met gemaakt, denk ik. En dan komen we weer de bekende naam tegen. Guus Steijnen, dus voor de 3e keer inmiddels dat zijn naam de revue passeert. Nou, dan mogen we hem ook feliciteren, toch? Ja. Dat is toch weer knap, uur. En dan grond 4 naar de volgende halve finalist. En voor grond verwelkomen ex-winnaars. In de kapotmakerij hoor ik met vastelovend mooi. In de kapotmakerij is er aan van je gewoon. Kerel als schoolpapier, de beste stek voor alles stuurt ervan. Plezier, elke keer opnieuw. In de kapotmakerij. Ja, het gas schiet open.
Inderdaad, en dat helemaal in het noorden van Limburg in IJsselstein met Preufmar. De oud-winnaar natuurlijk van 2023 met Ooyen blijven halen. En ze hebben een prachtige clip in dit liedje gemaakt. En voor de jullie die daar willen kijken zou ik zeggen, let eens op de nagel van Stef in de videoclip. Heel apart wat ze daar te zien kreeg. Mark van Mullenkom schreef het nummer samen met Tamara Konings. Dat is dus zangeres van Preufmar. En Mark en Jerome Lenders die hebben de compositie voor een rekening genomen. Ja, nu zijn er deze uitzending allerlei cafés genoemd. En ik weet zeker dat in een van die cafés in het zuiden van de provincie, het zuidoosten van de provincie, ja, dat breekt nog uit. Luister. Zolang de sterren aan de hemel stralen, zolang komt weer vannacht hij los. Zolang de zilveren mond erboven, zie magisch licht nog schijnt op ons. Zolang de nacht ons inzien van held, verlicht de groot scherm groen geluk. Is er voor ons eeuwig nog speld, dat hij in Limburg, dat hij in Limburg, dat hij in Limburg de nacht werd geplukt. En het café wat ik bedoel is Dorklingen en Heerlen. Door gaat het los nu. Ja, dat denk ik ook, want Sam Smits en Stan Peters, dat zijn de twee lui die dit nummer gemaakt hebben, de nacht wit geplukt. En die treden al samen op sinds 2020 en dat doen ze eigenlijk het ganse jaar door met eigen liedjes, covers en ook een Chris-liedje hebben ze gemaakt. En ja, ze zitten dus daar waarschijnlijk nu op dit moment net maar op een kruk, vieren feest met de teksten Ike Winkens gemaakt heeft en de compositie van Ronald Klaasens. Ja, Sam en Stan erbij, proficiat, leuk. Als ze liedje 46 wordt dat. En dit is een naam die ik vanavond al ben tegengekomen. Is Rome Pater, deed alweer een kater. Is nog een weer op die, er is hier nog geen kwiet van tegen laten. Is Rome Pater, alles wat moet dat maatje. Met nog een puntje B, dan gaat het wel alweer. En dit is Rome Pater, weet je keer. Ja, voor de tweede keer toch? Ja, dat klopt, ja. Mark Gruithuizen samen met P11. En ja, dit is het nummer De Slome Pater. Dat kwamen we al eerder tegen. Dus dat betekent dat deze combi zeg maar in 2 uitzendingen te zien is. Uit Weert komen ze. Frans Hermans maakte de tekst. En Brian Raats de muziek bij dit liedje. Ja, nou, proficiat Mark Gruithuizen W11 dus erbij. Dit is denk ik toch dan, wensen in de overfinale stond zo'n beetje een bus vol. Alles bij je, ja. Wat ze Limburg zongen vast en overzien, zongen goed heel kleuren, kleuren. Wat ze Limburg zongen vast en overzien, door het joek zeker gebeuren. Wat schoenen zie je zomer dolle dag, waar staan wie een wilske zomerkaart. Wie een blanke zomerij, tij zomerij, een vier zomer muziek. De vaste loven maakt ons Limburg in Slasje. En Gure stevig koor. Ja, dat klopt. Uit Panningen, oftewel uit Kepaal. Dat is 3 keer niks aan de oud-prinsen uit Kepaal. En wat zo Limburg zijn, zongen vastelovend. En natuurlijk wat zo vastelovend zijn, zongen muziek. En zongen oud-prinsen. 3 keer niks, denk ik. Robert Jansen, die schreef de tekst bij dit liedje. En Job van Hoof is de componist. Wat ik ook wel leuk vind om te feliciteren. Nu even gewoon toch bezig zijn. Shingboom. Vroeg of laat wordt het toch weer gezovend. Vroeg of laat wordt het toch weer morgen vroeg. Vroeg of laat wordt altijd vastelovend. Hier is geen die vroeg. Vroeg of laat is het morgen is het ovend. Nu dat zie de tijd 3 dagen versliet. Vroeg of laat rijdt het toch weer ergens door. Want we hebben hier de tijd. Oh, ik dacht, die is al verklappen. Ja, dat maakt niet goed. Hè. Dat had maar een secondewerk geweest. Dus, maar Shingboom, wij weten is dat ook een van de nieuwe generatie die aan het doordringen is. Want vorig jaar zong ze ook al in de halve finale toe met Jingle Bells tot Jingle Boom. En nu dus met Vroeg of Laat. Uit Kelpen komen ze. Ria Stals is de maker van zowel de tekst als de muziek bij dit liedje. Ja, nou, proficiat richting Kelpen dus. Shingboom is erbij. En we gaan nu nog een keer terug naar Bochus. Maar meneer Soes, dat weet u wat. Maar meneer Soes, dat is meer wie dat. Zo'n vasteloven dan ik nog nooit gehad. Dat je dan niet roest, dat is super dat je dan niet roest, maar op en neer. Deze vasteloven is wie ik me ga amuseer. De griep van
Ja, Bochels, leuk. Bochels, ja, de herringbiesseren. Uit Bochels. Het maakt me nu zoes. En op diverse grote podia hebben ze al gestangen. Maar eigenlijk, het maakt hun allemaal niks uit. En dat blijkt maar. De jongens zijn normaal gebleven, zullen we maar zeggen. Piet Gottschalk en Leon Sistermans, die maakten het liedje de tekst. En Piet Gottschalk en Leon Sistermans deden dat ook met de muziek. Hey, dit wordt halve finalist nummer 50. Ja. We hadden nog een halve finale te vullen. Ja, zo er nog door. Zo zit het in. Nee, nog maar 10 plaatsjes te vergeven. En dat gewoon voor zo meteen doen. Het leven wie de allerschönste wien. En dat gevoel dat zich niet gist, zo zou het altijd moeten zijn. Dich bist het helemaal. Die bist toch echt het allerschönste in mijn leven. Ik weet nog goed, de eerste keer had ik zo gehad, het smaakt naar meer. Die roet geen groene kleuren en ik wist niet wat ik zou. Ieder jaar komt zich weer terug, straalt hij alles van geluk. Komen we alle armen in de land, voor die gewoon alle vlaggen uit. Werd weer gezongen en gesprongen en geblazen op die doet. Die bist het helemaal, die bist toch echt het allerschönste in mijn leven. Die brengt mijn hart op hoog. Aan het leven wie de allerschönste wien. En dat gevoel dat zich niet gist, zo zou het altijd moeten zijn. Die bist het helemaal, die bist toch echt het allerschönste in mijn leven. Nu vraag me echt niet wie het kind, waarom ik zo gelukkig ben. De hups die in mijn hart zo'n plekje ingeschaard. Er gaat niks voor te doen, die maakt zijn leven extra schoon. Ik zeg het dich, die bist een klas apart. Die bist dat elke zonneschijn. Ja, dat gevoel dat het bijzonder maakt om Limburger te zien. Die bist het helemaal, die bist toch echt het allerschönste in mijn leven. Die brengt mijn hart op hoog. Aan het leven wie de allerschönste wien. En dat gevoel dat sticht niet gist, zo zou het altijd moeten zijn. Die bist het helemaal, die bist toch echt het allerschönste in mijn leven. Toch dat worden weken, maanden tot een jaar. Vertopt het in de gaten, hups op winst, bist ik weer daar. Die bist het helemaal. Toch echt het allerschönste in mijn leven. Die brengt mijn hart op hoog. Als ik er bist, is er weer gaat te beleven. De liet mich prüfen aan het leven wie de allerschönste wien. En dat gevoel dat sticht mich gist, zo zou het altijd moeten zijn. Die bist het helemaal. Die bist toch echt het allerschönste in mijn leven. Die Katja Hens en vastelovend dich bis het helemaal. En ik kreeg een appje van Katja, het is een loesteren. En het ving het bijna net zo spannend als toen het zelf nog middag. Het wordt ook een beetje de eerste, zo'n beetje de, we noemen ze de kikker die uit de kruiwagen sprongen. Hè? Ja, dat is Nederlands misschien wel. Ja. Ja. Toch vertrokken uit het LVK. Ja, ook weer om plaats te maken. Voor anderen zo is het ook wel. En ik denk dat voor door in de komende 10 liedjes nog wel mede het profijt van gaan veulen. Denk ik, Huur. Vooral nog 10 liedjes te gaan, namelijk. Dan is de allerlaatste, de derde halve finale van het 49e LVK gevuld. Dan zijn ze alle 60 bekend. En dan kent ze zich nog wel aan ingeschreven, maar dan is ze dus net deurig, want ze net voorbij is gekomen, dus een of het zo streng. En zo hel is het. Ja, dat zijn nu eenmaal de consequenties van een wedstrijd.
Nog 10. Maurice, ja, bist du er fertig voor? Ik ben er fertig voor, Ik ja. kijk even Ja. naar de lui van de socials. Ja. Nick, ja, Ralf ook. Ja. Tom Doesborg, daar is een supervisor. Ja, stik ook in het doen. Oké, dat kan voor het gedoe. En dan is dit halve finalist 51. En als het klaar is, dan moet de mee eens zien. En als het klaar is, dan werk een machine. En als het klaar is, dan moet de mee eens zien. En als het klaar is, ja, klaar is, ben ik een dansmachine. Ja. Opkwekt een longen in mijn lief. We voelden was. Hey, hou me alstublieft. Ik kom mijn keihard gewoon op de pit. Dit is Van Roy. Ja, en wie? Ja. Ja, die hebben vorig jaar denk ik toch wel, als ik wil nemen ze code, maar ik denk dat het toch wel de publiekslievelingen zijn geworden het afgelopen jaar. En ja, wat eigenlijk toch natuurlijk uniek was, ze starten toen in de eerste halffinale als het allereerste liedje, dus start nummer 1. En ja, uiteindelijk zal ik maar zeggen, waar hun komeet door met hoog de log ingeschoten. Dansmachine is dit jaar het liedje van Verlieshout en Ars uit Venrooy. En Rob en Rob samen schreven dit liedje. En Roel Gommans en Jules Rijvers zorgden voor de muziek. Ja, wat wel aan hun leuk is, ik sprak ze nog even op de 11 van de 11e. Kijk, je buren wat wil, maar met de vastgelopen zelf zijn de heren vrij. Dan werd er gevierd. Kijk, dat vind ik toch ook een keer leuk. Ja, de echte geest, ja. Dan gaan we weer ook feliciteren de lui uit Boksen. Oud ik, dus generatie V. De V van vastelovend. Generatie V. Van vieren ovend aan ovend. Als ze van net doen ons lult. Van zingen, dansen, joetsen en van samen lachen hulst. En wensen, het is oké. Oké. Dus generatie V. Ja, la, la. Ja, Pia en Stufman, leuk. Ja, met generatie V. En eigenlijk kunnen ze zeggen, verkennen we allemaal de vooroordelen van de verschillende generaties. Maar deze twee mannen, Pier en Stuf, dat zijn ze, die lukken het in dit liedje hartstikke om de generatiekloof te overbruggen. Uit Baaksem komen ze en Robert Jansen schreef het liedje. En de Peter van Kot, die heeft gezorgd voor de muzikale compositie. Ja, en een dikke proficiat richting Boksen dus. En checken we ook nog Hulsberg. Het is vasteloven, doe maar met. Wat een nachtbaanrit is dit. Bukken, bukken, bukken en uw handjes in de loop. Van links naar rechts, we vliegen samen uit de boog. Omleer, dan terug naar boven, stop. Über de kool. Lachen wir de foto, ping, nu bist geslagen. Vastelovend, wat een achtbaan biedt, daar kriebels in de maag. Lachen wir de foto, ping, nu bist geslagen. Vastelovend, wat een achtbaan biedt, daar kriebels in de maag. Ja. Ja, dit is uit Hulsberg, Soes. En de dame in kwestie heeft een aantal keren in de halve finale van het LVK gestangen. En wat heel knap is aan dit liedje, als ze de ogen toedeed, dan Suus in een achtbaan met beschrift door met alle elementen van de vastelovend. Kump langs alsof ze in een achtbaan zit. Heel schoon gedaan door Corien van Halen in de tekst. En de muziek daarbij wordt verzorgd door Bart Storken. Ja, rollercoaster posters van Soes dus in de halve finale. En ik ga even nog een liedje uit Kapel. Als de vastelovensapparaat begint te draaien, begint de mensenmassa langzaam te dijen. De ganse meute kunt muiteloos op stal. Zonder benzine, zonder gas of zonder stroom. Als de vastelovensapparaat begint te draaien, hoeft geen zon te schijnen, geen wind te waaien. Het vlucht geen genie, ik krieg ze gratis en voor niks. Eindeloze energie. Maurice, 2 euro. Ja, we horen hier de Quante Dieksek uit Panningen-Kapel. En dat is een energieke groep manslui die eigenlijk beter als Einstein weten wie vastelovend wordt gevierd. En dat doen ze allemaal met het vastelovensapparaat. Rob Komhoff, die heeft zowel de tekst als de muziek bij dit liedje gemaakt voor de Quante Dieksek. Kapel dus nog een keer daarbij in de halve finales. Proficiat. Wilde spannen, kom maar op. De thermometer klimt naar de top. Tot ons dansen in het feit. Met vastelovend stijgt het kwik naar heid. Als confetti valt en start de DJ de beat. Springen we en gaat in de loop. Dit warm gevoel, dat raken we echt never nooit ziet. Vastelovend is er altijd genoeg.
Dat was een girl group, hè? Girl band. Ja, en een gewaagde titel, zullen we maar zeggen, dat ze zichzelf aangemeten hebben. De Hete Hinne. Ach ja, met de vastloven. Moet dat kennen, hè. Ah, Dan, ja. Vol de stralen, dat is in ieder geval de warmte wat daar met loskomt. En ja, dat vele vooral een beetje in de studio overkomen. Het warme gevoel voor de vastelavond richting de Christie dit jaar. Kelpen, dat is de plek waar ze vandaan komen. En Evert Kuipers, daar maakte de tekst. En Quinn Warmerdam, hoe kennen we hem van? Dat maakte de compositie. Ja, en dan gewoon weer nog het duo. Dan voor vorig jaar nog sterke drankjes uit klein glaasjes met gedronken. Ja. Wat werd het dit jaar? In Ossuje, door willen we zien. Door Hamburg en Parijs, het Beek en Rouen op Berlijn. Oh, in Veulen, of zelfs in Keulen, nee, gans op bos gemaakt. Als in die kiosknachten, wel gans door roze smaak. Maar en het om zo hoerig of er iets op leert, we Veulen en een band. We komen keer weer terug, door waar we mij zien verwant. Want in Ossuje, door willen we zien. Ja, ik doelde op tequila, dat wordt het liedje van vorig jaar. Ja. Dat klopt, ja. Dat, en zo zo'n presentator zijn en nuchter moeten blijven. En dan dat is niet zo makkelijk. Ja, nee, daarom. Dus, je weet alles van. Ja, het vult net met. Hè. Dus tequila inderdaad. Vorig jaar en dit jaar door willen wij zijn. Van Miel en Dirk uit Horst. Koen Hendricks schreef de tekst. En Mike Cox, dat maakte de compositie. Ja, uit Noord-Limburg. Ik stel voor Maurice, dat zal ze vast met me gaan zien. Van grond even terug naar de westelijke mijnstreek. Ja, nummer 57. Ja, Kelly van der Lump uit Beek. En het liedje is een compositie van Tij Wessels uit Zittert. De pap van Kelly is er hier optreden bij. En dat deed al 20 jaar lang. Want in juni 2024 is Kelly al 20 jaar zangeres. Het zingt over ai ai ai. En verdachten misschien dat het ook al de link naar AI wordt. L1 natuurlijk een reportage over het gemaakt de laatste dagen. Wat eventueel de invloed daarvan is. Maar je kijkt het eigenlijk over ai ai ai. Nou, ja goed. Kelly is erbij. Ja, man, proficiat. Dat betekent nog 3 halve finale plaatsjes te vergeven. Ja, Lottevers gaat geëikte namen erbij pakken die ik nog net volgens mij ben tegengekomen. Dus nog van het Has toe en die aan Royal genoemd. Nog net, hè? Nee. Uit de Moorten, jongens uit Venlo. Oh, nee. Danny Pauwels, toch een jongen met veel aanhang, ook normaal, hè? Ja. Net goed? Nog niet gehoord. Ik ga nog Don Quixote net goed, maar ja, die doen niet met. Nee. Alle mensen, dat geldt voor de Gelienden en voor de Torrenzak en voor Hondervel. Ja, ze zijn er allemaal net bij, spek en span. Had ook gezag voor Slonde Jurgen Uver, den naam gisteren, dus stel ik net huren. Nee. En wie zit het er met die andere? Ex-winnaars nog, La Bamba. Had ze die al genoemd? Oh nee. Vooral nog 3 plaatje. Tja. Ja, of we die bekend maken? Ik vind voor waar, ja. Ja, vind je echt mooi? Ja. Of zo nog een liedje 3? Ja, voor de ogen. Oké, ja. Is het die brug op de top? Ah, hij ze die gaan niet op. Wie ze van Hoes vertrokken is. Of gij als pater van Hoes, maakt hem als zusterke toes. God weet wie dat gekomen is. Wat ze toch mij maakt iedere keer. Blik het betekent zoveel meer. Want vast een ovend is. Veel meer als met confetti smieten. Veel meer als het verlangen. Een vergen moeten hangen. En langer door een as verstandig is. Want vast een ovend is. Veel meer als handen dat te rieten. Wat in de leven is ook is. Meegenoten is beslist. Met als een ovend altijd mis. Is het die wildvreemde mens, voor mij zo wazelijk kent, zolang het nergens overgaat. Of zoekt de swing op die schoen, voor wie een horrorclown hoed, nog en een nachtgezelligheid. Wat ze toch mij maakt iedere keer, blik het betekent zoveel meer.
genoten is beslist met vastenavond altijd mis. Met dit als slutske joekt zich hij. U doet u blij, wordt dit verstijd. Dus in geen 100.000 jaar zien we met vastenavond klaar. Want vastenavond is veel meer als met ons prettig schieten. Veel meer als het verlangen, een verken moeten hangen en langer doorgaan als verstandig is. Want vastenavond is veel meer als aan de dag te gieten. Wat in de leven is orkest, nee genoten is beslist met vastenavond altijd mis. Zolang het vastenavond is, de liering is opgevist, is nee genoten altijd mis. Björn van Berkel en vastenavond is. Het is 4 van nu geval. Nog 5 minuten. Een 3 halve finalisten voor de LVK bekend te maken. De allerlaatste 3. Ik ga een ganse opsomming van namen die van nog net voorbij handhuren komen om verschillende redenen. Het kan zien dat ze nog komen. Het kan zien omdat ze niet meedogen. Nou ja, het is van alles mogelijk. Maar er zijn echt nog maar 3 plaatsjes. Dat is wat zeker is. En dan zijn de halve finales in januari in het Corneliushoes op Heerlijhei vol. Dan gaan we met die 60 liedjes weer aan kijken wat het gaat geven. Het ligt alleen nog niet voorhoed, maar dat is zo door. Maurice Gorissen van de Stichting LVK. Nog 3, dat klopt hè? Ja, nog 3 te gaan, ja. Ja, oké. Zullen we dan de eerste van de 3 nog gek van maken? Ja. Want ik denk dat de hartslag, ja, dat is natuurlijk net te doen. Hey Kumper. We zien de vastelovensactivisten en laten ons niet gisten, plekken ons vast aan het buffet. Deze plek is door ons bezet. Vastelovensactivisten, niet negatief maar optimisten. Wegen vroegig en geweld. Vasteloven is het enige dat telt. Wij horen via Maurice. Ja, veel horen. Anne Bink. En ja, dat is dus eigenlijk duidelijk. Die zijn er voor de tweede keer bij in deze ronde. Dus 2 van de 60 liedjes van Anne Bink. Maar deze keer hebben ze ingeschreven via Velde. En dus is de finale voor hun in het oog, zoals ze zeggen. 2 keer kans erop. Vastelovensactivisten deze keer. Willem Koopmans, Pim Gele en Maarten Jansen. Dat zijn de tekstschrijvers. En Willem Koopmans en Pim Gele maakten ook de compositie. Oké. Nou, en de Bink is erbij. Nog 2. Ja. En de eerste van die aller 2 laatste kunt uit Midden-Limburg. Kunt uit Hunsel. We willen kort sluiting en kijken graag niet op een oor. Want zo gauw het vastelovend is, slaan bij ons de stoppen door. We willen kort sluiting. Ja, dit is Marleen Rutte. Ja, inderdaad. 59. Ja. Het lange moet de negelbied of wie dan ook zenuwachtig moeten zijn. Maar het is erbij dit jaar weer op de halve finale. En ja, eigenlijk net wie kennen van de door August de Papdeks erbij. En ja, dat is Marleen dit jaar wel een heel bijzonder jaar geweest. Want het is mama geworden van Elodie. Ja. En staat nu dus, althans zover ons bekend, weer alleen op de bühne. Ja, nou ja, dat is van alles te vieren voor Marleen. Ja, zeker. Dus erbij in de laatste halve finale de drede. Ja. En dan... Goed, het liedje nog even de credits, zou ik maar zeggen. Hè. David Peters, die maakte het zowel qua compositie als qua tekst. Nou, dan is hem vandoor gans compleet. Ja. En dat betekent dat voor hem 2 minuten vernuigen nog 1 liedje bekend te maken. Jij voor 3 kent ze niet zagen. Dat liggen er daar. En dan is het uur aan de liedjesmakers, aan de artiesten en vooral aan de jury die dit liedje aan doorgeschikt naar de halve finale. Wat kan er wat over vertellen? Ja, dat het liedje uit Noord-Limburg is. Ja. Dit liedje. Ik heb een glaasje in de hand, dat is wie mijn linkertand. Door zit een keertje in. Door zit een keertje in. Het is toch gek, het is frappant, want het zoet vol is aan de rand. Ik snap niet wie dat kent. Door zit een keertje in. Ja, dat glaas dat maakt me kreeg. Ik rij me.
Dit wil je ons even voorstellen, Maurice. Ja, dat zijn Ber, Lee en Ron. En die komen uit Venlo. Dat betekent dus dat het de zesde kanshebber, zesde inschrijving uit Venlo is dit jaar in de halffinale. En eigenlijk geeft het eentje met, daar zit een geitje in. Zowel in de hand natuurlijk, de portemonnee schouw leeg. En aan de andere kant het glaasbeer. Dat is ook hartstikke snel op. En daar zit dus ook het geitje in. Dit jaar tweede gewoon op de Open Jokers. En nu dus in de halve finale als laatste kandidaat genumpt nummer 60. Mark Wiene maakte de tekst en Ron Dings tekent voor de compositie. Ja, zullen we nog even hopen wie er deurig is. Want dan hebben we die laatste halve finale ook compleet gemaakt. En dan is het ganse verdikt wat het is. Voor begoesten voor de tweede halve finale met nummer 41 Wilfleisch uit Else, de bende van het Zuien. Dan gaan we naar Hegelsum, naar de Happy Hot Dogs met nog Ineda op nummer 42. Ivana uit Broensum is erbij, nummer 43, Wie zet mij. Ons hoofdstad Maastricht met Duo XL, Veel Verstaan ons Schoot, nummer 44. Uit IJsselstein, Perufmar, Kapotmakerie, 45. En dan naar Herle toe met Sam Smits en Stan Peters, De Nacht Wit Gepluk, nummer 46. Mark Gruithuizen, W11 voor de tweede keer, Der Slome Pater. En dan naar Kapaal toe met Driekenix en de oud-prins uit Kapaal met Wat Zo Limburg zongen vastlovend zijn op 48. Schenk moet Kelpen, Vreug of Laat, nummer 49. In Bocholt zijn de Herringbisseren met Het Maakt mich nichts oes, nummer 50. Dan Dansmachine van Lieshout en Arts uit Venrooy, 51. In Baaksum zijn Pier en Stuf, Generatie V, op nummer 52. Zoes uit Hulsberg, 53, de Rollercoaster Proosters. Op 54 het vastelovensapparaat van de Quantediksek uit Kapaal-Panningen. Dan liedje nummer 55. Met mijn computer metwerk kan ik u vertellen dat het de heite hennen zijn en voor de strolen. En op 56, daar willen we zien van Miel en Dirk uit Horst. Ai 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 van Kelly van der Lump uit Berg, 57. En dan ben ik voor de tweede keer op 58, deze keer met vastelovensactivisten uit Velde. Ja, maar het had het lang moeten wachten, maar wachten loont zich dan. Marleen Rutte, nummer 59, Kortsluiting Hunsel. De laatste dag vanavond zou de juichen waarschijnlijk op nummer 60, Ber, Lee en Ron. Daar zit een geitje in uit Venlo met de zesde inschrijving. Door mensen de drie halve finales compleet opnames nu en 10 januari in het Corneliushoes Heller. De kaarten die kan ze nu gekopen op de site van de stichting LVK. Alle informatie ook door over de verdere verloop van het concours. Het zijn drie schöne halve finales, Maurice. Ja, absoluut. Voorzien ons vlot weg. Mag ik die schöne dag wensen? Ja, dankjewel. Doe ook. En dat is even op 9 januari. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door New Energy Systems, Scala, Daniels Traprenovatie, Timmermans Carnavalsartikelen, Schminkspecialist.nl, Mobiliteitswereld, D&D Verhuur, KTS Scheurs, Tetru, Bohaco, Vegersmeubelen en Caramelle Freddy. In 2024 gaat nog op z'n 1. Ja, het is al bijna vastelovend, jongens. Hoppakee. Ja, en we beginnen alvast met vieren op Oudjaarsavond. Ja, want die is alumni zien we die DJ. En tussen 10 en 2 zenden we ooit clipjes opnieuw uit. Spotify kent de route, voet ermee weg. Kieken dus op Oudjaarsavond vanaf 10 uur bij L1 TV. En als ze kieks, maakt ze ook nog eens kans op de allereerste polsbandjes. Nee! Nou, Roos. Zondag. Santé. Hij is druk. Van 10 tot en met 16 februari verstoppen we elke dag 1 gouden sambafoon ergens in de provincie. Vind jij hem als eerste en weet je het juiste codewoord? Dan win jij €1000 vastelovens te goed. Kijk nu op l1.nl/sambafoon en doe mee.